Als ISB zijn wij sinds jaar en dag ledenvereniging en kenniscentrum voor de lokale sportsector. En we zetten eigenlijk in op praktijkgerichte kennis rond sportbeleid, beheer van infrastructuur, sportparticipatie voor iedereen actief in de lokale sportsector. De VSF is een koepelorganisatie van de gesubsidieerde en of erkende sportfederaties. En wij vertegenwoordigen daardoor 1,5 miljoen sporters. Wij bevorderen en ondersteunen de legale tewerkstelling in de sportsector. Daarmee kunnen we aan betaalbare tarieven eigenlijk mensen legaal tewerkstellen. In 2011 die mochten wij de Vlaamse prijs voor sportverdiensten in ontvangst nemen. Dat was voor ons eigenlijk de kers op de taart van dat feestjaar, want toen bestonden wij 25 jaar. Het Internationaal Centrum Ethiek in de Sport informeert, stimuleert en ondersteunt de Vlaamse sportsector om eigenlijk actief te gaan investeren in die ethiek, om zo eigenlijk een kwalitatievere sportsector te krijgen. De faculteit Bewegings- en Revalidatiewetenschappen van de KU Leuven is een kenniscentrum, zou je kunnen zeggen, op zichzelf. We hebben hier ongeveer 2500 studenten rondlopen, meer dan 100 doctoraatsprojecten. Hier hebben we ook een tiental onderzoekslabo's die elk hun eigen specifieke domein hebben. Van biomechanica over inspanningsfysiologie tot sportmanagement, coaching enzovoort. Je zou kunnen zeggen, ja, hier is toch heel wat expertise aanwezig, dagelijks, letterlijk, figuurlijk, in beweging. Als departement staan wij in voor de coördinatie van het beleid in die verschillende beleidsvelden. En voeren wij ook een aantal van die beleidsaspecten ook zelf uit. Specifiek voor sport gaat het dan over experimentele projecten met betrekking tot breedtesport. Sportinfrastructuuraspecten daarvan, tewerkstellingspunten, internationale programma's en ook natuurlijk een deel van het topsportbeleid, de ploegen, de wielerploegen. En de controle op de doping hoort ook bij het sportbeleid. Vanuit de faculteit lichamelijke opvoeding en kinesiotherapie van de Vrije Universiteit Brussel zijn wij verantwoordelijk voor de opleiding van studenten naar lichamelijke opvoeding en sport uiteraard. En in dat opzicht denk ik dat wij een partner kunnen zijn van KIKS. Wij zijn een overkoepelende organisatie van alle hogescholen in Vlaanderen. Vertegenwoordigen ook de 115.000 studenten om en bij in die hogescholen. Waaronder natuurlijk voor de sport belangrijke opleidingen zoals de sportleraar, de fitnesstrainer, maar ook sportmanagement en dergelijke meer. Wij zijn een van de drie opleidingsinstituten van de opleiding lichamelijke opvoeding en bewegingswetenschappen in Vlaanderen. Als dusdanig hebben wij als universitaire partner hebben wij eigenlijk de functie van onderzoek te doen in de sport. Een voorbeeld daarvan dat redelijk gekend is, is het onderzoek dat we gedaan hebben met betrekking tot Tia Hellebout, waarbij wij haar begeleid hebben naar een betere sprongprestatie naar de Olympische Spelen toe.